Cleanroom is een ruimte met overdruk. De bedoeling is dat we zo min mogelijk stoffen, of liefst helemaal geen stoffen en deeltjes en dergelijke tijdens onze werkzaamheden hebben. Je kan het op de achtergrond een beetje zien ook. Mensen lopen allemaal in blauw overal zijn haarnetjes op. Maar ja, het is allemaal bedoeld om zo min mogelijk deeltjes en dergelijke te verspreiden. Dus ja, want de mens is de grootste vervuiler in de cleanroom. Dus ja, er zijn speciale pakken voor gemaakt dat zoveel mogelijk deeltjes binnen de kleding blijven, zal ik maar zeggen. En ja, wat ook even belangrijk, het is een turbulente airflow in de cleanroom. Dat wil zeggen dat het gebonden is aan gedragsregels. Dat hoe meer ik beweeg in de cleanroom, des te meer deeltjes ik verspreid en los laat waaien. Dus het is, ja, je moet een beetje rustig bewegen. Dus dat is wel eigenlijk wel leuk, want als de baas moet opschieten en dan kunnen wij de baas uitlachen en zeggen nee hoor, we hebben maar één tempo en daar wordt in gewerkt en niet anders. Wat ik er leuk aan vind is toch wel de verscheidenheid van assemblies die we maken. Dus er zitten natuurlijk een paar saaien bij die op de duur echt, als je een paar honderd moet maken dan gaat het wel eens vervelen. Maar het is niet zo dat we alleen maar één assembly maken, we maken heel veel verschillende soorten en dat maakt het werk eigenlijk toch wel leuk. Dat het ook wel een beetje een technische kant heeft. Dat je tekeningen moet kunnen lezen en er zitten best wel leuke technische aspecten bij, waardoor het werk interessant is en blijft. Waar ik trots op ben is dat we echt een leuk team hebben, wat echt heel goed samenwerkt. En hoe moet ik dat zeggen? Als mensen een beetje ingewerkt zijn en ervaring hebben, dan hoef je eigenlijk niet eens meer te vragen van kan je dit of kan je dat. Het gaat gewoon automatisch en we hebben lol met elkaar in de cleanroom. We maken er gewoon een gezellige dag van en ondertussen doen we onze werkzaamheden. En dat vind ik gewoon echt leuk.